Sint Sebastiaan, de geschiedenis van een talent. Klankbeeld naar de gelijknamige roman van Simon Vestdijk. Bewerking Mark Lohman, regie Marlies Cordia. Hij werd gespeend zoals alle kinderen. De gewone tijd. Er gleed een mes tussen honger en genot door. Was hij door de geboorte, die meest alledaagse vorm van kindermoord, aan de wereld gegeven? Het spenen sneed de laatste band met het moordvrije voorwereldlijke leven door. Zijn reactie op dit onvatbare onrecht was vaag. Van buiten merkte niemand wat aan hem. Hij was iets vaker ziek dan andere kinderen. Maar diep onder de oppervlakte tastte het protest om wat hem was ontstolen stil en geduldig naar uitdrukking. De gewoonte van verwend kind om zich verongelijkt te voelen ontwikkelde zich vroeg. En zijn gezicht was zo rond en bleek dat het in zijn eigen vorm de kortste weg naar de moederborst teruggenomen scheen te hebben. Zulk een uitgebreide kring van voorzorgen trok de liefde van zijn ouders om hem heen, dat hij niet zozeer bangelijk was, als wel een afwachting verkerend van aanleidingen om bang te kunnen worden. Deze afwachting had bijna iets feestelijks en legde op die angst een licht accent van welbehagen, van intieme herkenning. Dus kwam de angst in bed, even voor het inslapen. Hij was 4 jaar. Dat is de maan, Anton. Het is net een gezicht. Kijk maar. Kijk en eens lachen. Daar hoef je niet bang voor te zijn. Zeg maar dag tegen hem. Dag maan, dag maan. En de angst deed een stapje nader en gluurde door datzelfde raam naar binnen. Als lachende schoorsteen. Moeder! Wat is er, jongen? Die schoorsteen lacht. Welke schoorsteen? Die zwarte. Die daar? Als je goed kijkt, lacht hij misschien niet meer, jongen. Kijk nou eens goed. Nou lacht hij niet meer. Nou, hij lacht. Je bent toch niet bang? Nee. In slaap komen bleef een probleem. Tot Anton bij zijn plaatjes onder in de doos een vreemdsoortig stuk papier vond, met een gehelmd vrouwenhoofd erop. Dat is een biljet van 1000 gulden. Ja, je kunt er alles ter wereld mee kopen. Huizen, treinen, schepen, veestapels. Wat zou jij willen kopen? Een paard. Dat kan. Dan moet je het geld maar goed bewaren. Ja. Heb je aan een stal gedacht? Het paard kan de trap niet op om op zolder gezet te worden. Een poort in de tuinmuur maken gaat ook niet. Bovendien zou meneer Mendel van hiernaast het gehinnik niet verdragen. Je kunt niet zoals de Arabieren doen. Die houden zoveel van hun paarden dat ze met hen in een tent slapen. Hij verlangde er naar een Arabier te zijn en 's nachts naast zijn paard te slapen. 'S Avonds in bed lag hij tegen het paard aan, in een tent. Het paard was slaapmiddel geworden. Het paard werd een molton deken die tegen zijn buik aangedrukt een slapeloosheid waarborgde van niet meer dan 5 minuten. En daarmee kon het paard gaan. Het liet alleen zijn haren achter. En de molton deken werd zusje deken. Toen zijn ouders hem erover hoorden praten, vonden ze het ontroerend dat hij naar een zusje verlangde. Maar hij verlangde niet naar een zusje. De deken was het zusje. En de deken had hij. En de 5 minuten werden tot 3. In slaap vallen was een ding van niets geworden.
Anton nam de poes Mimi mee op zijn tocht naar zolder. Ze holde met elastische sprongen naar boven en verdween in het rommelgedeelte. Achter stapels oude kranten, kostuums voor optochten, uniformen, maskers en neuzen. Er moesten muizen zitten. Maar Anton was niet bang voor muizen. Ook niet voor de maskers en ook niet voor de grote witte bordpapieren zwaan die achteraan in een hoek troonde. Hij werd pas bang toen de kat langs hem heen schoot, weer naar beneden. Hij hoorde de zolderdeur dichtslaan door de luchtstroom. Hij liep langzaam naar de trap terug, zonder omkijken. Hij wist dat hij ondraaglijk bang zou worden als hij ook maar iets vlugger liep. En hij werd niet bang. Hij daalde langzaam de trap af. En toen hij eindelijk beneden voor de zolderdeur stond, ging die vanzelf open. Precies even langzaam. Alsof de onbekende zich nog even spottenderwijs aan het tempo had willen aanpassen. Op zomeravonden zette Anton zijn lappenkat Pepijtje in het kleine gangraampje dat uitzag op het binnenplaatsje van notaris Mendel. Om de langwerpige kattenfiguur tegen de lucht te zien afsteken. Op een avond, onder het raampje wachtend tot de omtrekken van het kattenlijf zich op hun scherpst zouden aftekenen, hoorde hij beneden op het plaatje voetstappen. Zo, zit je daar weer, verdomme? Kijk voor je, mormel! Kan ik hier God voor mijn behoefte weer niet doen? Pas op dat ik je niet naar beneden haal, vervelende dondersteen. Met bonzend hart schoof Anton de slaapkamer binnen, waar hij voor het raam naar de zonsondergang ging kijken. Ingespannen luisterend. Er liepen rillingen over zijn rug. Zijn knieën beefden. Hij zweette. Op straat was het heel rustig. Maar toen kwamen er opnieuw geluiden om de slaapkamer heen. Het konden zijn ouders zijn. Maar niets was zeker. Hij wachtte in een voortdurend stijgende angst. De angst die hem eindelijk gevonden had. Nu door de gang naar de voorkamer lopen kostte een enorme zelfoverwinning. Maar hij deed het, omdat de angst nu toch overal was. Nu ontwikkelde de angst zich snel en solide. De angst was met hem vergroeid en nam de gestalte van zijn verbeelding aan. Hij was niet meer het leidend voorwerp, maar produceerde zelf angst, zonder ophouden, zakelijk bijna, en zeker zonder aanstellerij. De angst van anderen beschouwde hij als belangwekkend en bij tijden als divertissement. Marie Koning, die kwam oppassen als zijn ouders uit waren, was zo bang voor onweer dat ze in een kast kroop. Dat was al een troost. Anton vroeg haar er vaak naar. Troostrijker en op een zonderlinge manier prikkelend was de angst die hij zelf bij anderen opwekte. Hij beproefde het opwekken van angst op de kat Mimi. Hij liep met grote, veerkrachtige danspassen heen en weer door de kamer, de handen bezwerend in de hoogte. Onmiddellijk gingen de kattenogen wijd open en verborg Mimi zich in een hoek, waar ze in elkaar kroop en angstig blies als hij te dichtbij kwam. Eerst toen hij zich herinnerde dat Mimi zich ook zo had gedragen toen ze pas van de melkboer was gekomen, staakte hij zijn intieme angstoefeningen met de kat. Thank you.
Hij was 6 jaar toen hij ziek werd bij zijn grootouders, waar hij in de voorzomer met zijn moeder logeerde. Blinde darmontsteking. Hij moest 3 weken plat op zijn rug liggen voordat men hem kon opereren. In het kleine logeerkamertje kwam tante Nelly, een jongere zuster van zijn moeder, Ode Klonje brengen uit de zaak van zijn grootouders. En vertelde oom Moosen over de Russisch-Japanse oorlog. In het Amsterdamse ziekenhuis was het dat hij voor het eerst het angstloos bestaan ontdekte. Onder de vreemde heerschappij van zusters en een geduchte dokter had hij misschien niet eens bang durven zijn. Maar dat was niet het enige. Er moest in het ziekenhuis zoiets bestaan als een angsthygiëne, een voorkomen van angst, een principieel overbodig maken van zusjedekens. Maar toen hij het lastige verband stukje bij beetje losgevriemeld had en de ontsteltenis daarover van de gezichten der zusters aflas, kwam er een nieuwe angst in hem. Afschuw, heilig afgrijzen had er in de stemmen der zusters geklonken. Het verband op zijn rechterbuikhelft werd onaantastbaar. En met het verband de huid eronder en ernaast, het hele lichaam tenslotte, waarvan de aanraking in staat was volwassenen te doen huiveren. Een gedisciplineerde, voorlopig zeer verborgen angst, die hij uit het ziekenhuis mee naar huis nam. De angst was teruggekomen waar hij altijd was geweest vanaf het moment van zijn geboorte. In zijn lichaam. Het is op school net als in de kerk, jongen. Er wordt niet gesproken. Want elk woordje, hoe zacht ook, wordt door de juffrouw in straf omgezet. Hij droeg een nieuwe, glimmend leren tas, waarin een griffelkoker, een sponsendoos, een lei en 5 griffels. Zelf zat hij vol goede bedoelingen. De angst die er wel was, werd gedempt door grote, vredig meegaande passiviteit. Een vrijwillige versuffing. In deze staat van gebiologeerd konijn werd hij door de spelen der jongens op het plein gegrepen als door een vliegwiel. Hij werd op de grond gegooid, met 4 jongens bovenop zich, en dacht nergens anders aan dan aan de onmogelijkheid zich aan de afspraak te houden en naar boven te wuiven, naar zijn moeder. Plotseling was hij vrij. Overeind komend ontwaarde hij naast zich de meid Jan. Hé, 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 hier tegenheen, dat is gemeen. Rot, jongen, kom eens hier als je durft, hè. Ajo, hij begon zelf. De ja. Jankie. Zie je wel. Ik ken jou wel. Jan Bredevoort, hè. Ik zal het bij je moeder zeggen. Rot, jongen. Je moet het terugslaan, hoor, Anton. Hier is je pet. Zal ik je naar school brengen? Het verwarde hem dat er op school gesproken werd, zonder vinger opsteken zelfs. Terwijl hij hierover nadacht, voelde hij een hand aan zijn broek. Het jodenjongetje met grappig brutale ogen dat naast hem zat, greep op die ene plaats waarover niet gesproken wordt. 'S middags zat er een andere jongen naast hem, Jan Bredevoort. Over deze verandering dacht Anton niet na. Maar na het eten riep zijn vader hem bij zich in de achterkamer. Juffrouw Moorbach had zijn vader fluks op de hoogte gesteld. Vertel me eens, vent. Komt Aaron de Vries in de bank wel eens aan je broekje? Nee, papa. Zo? Maar Aaron de Vries heeft het toch gedaan. En toen heb jij gezegd, doe het nog eens. Is dat niet zo? Ja, papa. Zo mag ik het horen.
Begrijp je dat je dat nooit meer mag zeggen? Ja, papa. En dat je niet moet omgaan met jongens die vieze dingen doen. Ja, papa. En je mag er nooit zelf aankomen, hoor. Ja, papa. En onthoud goed dat je ouders je beste vrienden zijn. Ja, papa. En dat je ons altijd alles moet vertellen. Ja, papa. Goed. Ga dan maar. Zijn eerste verliefdheid gold Annie Vermeer, die op de voorste banken zat. Een mollig, moederlijk gezichtje met koele, peinzende ogen. Hij had trouwplannen met haar, waar hij zijn ouders van op de hoogte stelde. Zijn moeder vond het lief. Zijn vader zag in Annie Vermeer een nuttig tegenwicht tegen jongetjes als Aaron de Vries. Maar toen Annie Vermeer bij hem mocht komen spelen, voelde hij zich niet gelukkig. Ze was veel te dicht bij hem. Ze speelde net als ieder ander kind. En minder leuk als Jan Bredevoort waarschijnlijk zou hebben gedaan. Deze visite werd nimmer herhaald. In de kerstvakantie liet oom Moos aan Anton zijn hele huis zien. Tot zijn atelier toe, waar het aan de muren wemelde van de landschapjes met schapenruggen en molentjes. Op de trap hingen ze schuin boven elkaar. Oom Moos, gevleid door Antons belangstelling, wees op een Willem Maris in Conté, hoewel hij de voorbeelden die hij kopieerde meestal verborgen hield. Daar, aanstaande collega, die wij, dat is alleen een kwestie van vingertop. Je aait eroverheen, een paar maal, maar voorzichtig, en ineens komen die koeien dan voor het land te staan in de verte. En dat noem je perspectief. Ja, Anton, dat leer je later nog wel. Oom, wat zijn dat? O, dan. Krijttekeningen. Romeinse vrouwen in badvertrek. Ja, dat is niks voor jou. En dan maar gauw naar beneden. Je ouders wachten op de port. Dat wou ik ook wel tekenen, oom. Nou, ook een kwestie van vingertoppen. Nou, vooruit, naar beneden. Dat zijn niet mijn beste tekeningen. Daarom hangen ze daar. Hoe kom je nou? Anton! Terug in Laringen besteedde Anton al zijn vrije tijd aan tekenen. Hij tekende plaatjes na en hij tekende fantasieën met verduidelijkende titels eronder. En eindelijk een portret van het enige naakt waarover hij de beschikking had. De poes Minnie. Op een zondag in april had hij getekend tot het hem voor de ogen schemerde. Zijn ouders waren uitgegaan. Janke kwam oppassen. Anton streek in de vensterbank neer en droomde weg. Hij merkte pas dat Janke binnengekomen was, toen hij twee harde, ruwe handen op zijn ogen voelde. Jij bent het! Janke Tanke Toverreks. Nou, dat mag je niet zeggen. Wat zullen we spelen? Daar heb ik mijn dieren neergezet. Hmm. Of weet je wat anders? De kraag zit scheef en dat op zondagmiddag met damesbezoek. Je doet ook altijd van die flauwe spelletjes met die lappenkat van je. Toen ik zo oud was als jij, speelde ik heel anders. Ik teken ze immers altijd. Later ga ik net zo mooi tekenen als oom Moos. Op school leer je niks. Alleen maar streepjes en vogels en niks aan is. Hmm. Hey, je moest mij maar eens uittekenen. Oh, het is vandaag kaatsen. Er komt heel veel volk van buiten. En mijn Tjeerd is gaan kijken. Jij moet ook eens leren kaatsen. Tjeerd kan het niet eens. En er is niks aan. Tjeerd kan meer dan jij denkt. Maar tekenen kan het niet. Ik ga nou gauw natekenen. Net als oom Moos. Van die mooie godinnen. Godinnen. Ja. Als ik maar eerst naakvoorbeelden heb. In Amsterdam kun je die kopen. Nou, maar hier niet. En daar ben je ook nog veel te klein voor. Toen ik een klein jongetje was, kreeg ik altijd tienen voor tekenen. Je bent nog klein. Zullen we zoekje spelen? Wat zullen we nu spelen? Ik ben moe. Ik ben warm van het zoeken. Als je moe bent, moet je gaan liggen. Je mag wel op mijn bed gaan liggen. Ah, daar kan ik toch niet in. Ik ben haast te moe om op te staan. Kom eens hier. Nou weet ik een heel mooi spel. Ze lag lang uit op de grond, haar hoofd op een van de voetenkussens. Hij liep op haar af, aarzelde, en toen,
zonder er zich rekenschap van te geven hoe dat in zijn werk was gegaan, lag hij bovenop haar. Het is moeilijk uit te maken wat de meid Janke bezielde toen ze de jongen bij zijn arm pakte en hem met grote mensenbedoelingen naar haar toetrok. In geen geval pleit het voor bakkersknecht Tjeerd, daar ze daarbij met haar andere hand haastig haar rokken optilde en de speelgenoot een benauwd plaatje verschafte op wat hem een vrij getrouwe nabootsing toescheen van de zusjedeken. Ze lagen daar tot ze als betrapte dieven opsprongen omdat ze het knarsen van een sleutel meenden te horen van beneden. Zoals een kamermeisje verleid door de jonge heer des huizes een borst opzet tegen haar mevrouw en al haar wrok koelt in die richting, zo was Janke Dijkstra niet meer te houden tegenover de haren in de dagen volgend op het spel in de voorkamer. Het leidde ertoe dat haar de dienst werd opgezegd. Na 2 maanden zond Janke hem een levensteken. Hij vond de aanzicht bij zijn speelgoed, waar de nieuwe meid hem had gelegd. Venus mit Tauben. Venu au Pigeon. Professor Reinhold Begas, Berlin. Een foto in zwart-wit van een ronde marmeren plaquette die in bas-relief een jeugdige Venus vertoonde, wie rijk geplooid gewaad haar evenmin bedekte als die Romeinse dames waaraan Omoos zoveel moeite had besteed. Ze zat op een wagen met een dissel die tegen wattige wolken opreed. Op die wolken stakken gevleugeld amortje zijn handen uit naar de 2 duiven die de godin hem aanreikte. Onmiddellijk liep Anton ermee naar zijn moeder, roepend dat hij nu eindelijk een naakt voorbeeld had, dat hij eindelijk kon tekenen als Omoos. Zijn moeder zei, heel aardig, en hield de Venus bij zich. Zijn vader sloot de kaart weg in een schrijftafellaadje. Anton was minder wanhopig dan men had kunnen denken. Er was nu in elk geval een naakt voorbeeld in huis. Een prachtig voorbeeld dat hij even in zijn hand had gehad. Sprong bovenop de jongen en drukte zijn gezicht in de modder. In de klas had hij hem niet opgemerkt, maar nauwelijks zag hij hem de schooldeur uitkomen of hij vloog op hem af. Dit was een jongen die hij slaan moest. En toen opeens, met de kans dat juffrouw Moorbach plotseling kon opduiken, veranderde de bemodderde jongen van een onbekende vijand in een lotgenoot tegenover gemeenschappelijke gevaren. Welke kant moet jij uit? Die kant. Ga je mee? Ja. Hoe heet je? Murk. Duinstra. Ik heet Anton. Dit was het begin van een hechte vriendschap. Mevrouw Wachter bevestigde dat dit nu een boezemvriend leek. En een betere dan Jan Bredevoort, die blijken van oneerlijkheid gaf. Of Piet van Noorden, het zoontje van de veearts. Maar Anton kon Piet niet uit de weg gaan, dat deze al vriend geworden was met Murk. Piet was mager, slecht gewassen. Piet stonk. Algemeen was bekend hoe schandelijk de kinderen van de veearts werden verwaarloosd. Ze speelden vaak op het bleekje in de tuin van Murk, tussen een hemd en een boezelaar. Als ze moe van het spelen waren en een Sinterklaasje van mevrouw Tuinstra hadden gehad, moest Piet vertellen. Weet je, Jan Zijlstra heeft een wortel van een groentekar gestolen. Nee, ik heb het zelf gezien. Jan Zijlstra steelt altijd wortels van de groentekar. Weet je, ik heb een man gezien die zijn vrouw sloeg. Nee. Ja, ik heb het zelf gehoord. Door de hele slaapkamer zaten ze elkaar na, man. Waar dan? Wie dan? Ja, en ze schreeuwden ook hele gemene dingen. Nee. Wat dan? Nee, het was niet te verwachten dat Murk of Anton uit zichzelf
deze omgang ooit zouden opgeven. Op zijn 8e verjaardag kreeg Anton van Omoos tekengerei toegestuurd, een handleiding en een mooie bruine plaat van Jacob Maris met niet minder dan 2 molentjes erop. En dat terwijl hij Omoos in de zomervakantie herhaaldelijk om naaktvoorbeelden had gevraagd. Toch liet hij van zijn teleurstelling niets merken. Er was deze dag gelegenheid om zijn doel te bereiken op een andere manier. Jongen, wat is er? Kom, sta niet zo te draaien. Papa, die godin in de schrijftafel. U weet wel, die ansichtkaart van Janke. Er komt niets van in, vent. Ja, toe. Als je groot bent, nu niet. Waarom niet? Ik ben al 8 jaar. Toen ik 8 jaar was, dacht ik aan zulke dingen niet. Mijn vader had me zien aankomen. Pak slagen zonder even naar bed, hoor. Leer nou maar eerst eens behoorlijk landschapjes en molentjes tekenen. Die zijn veel mooier dan die naakte poppen. Tegen zulke vooroordelen was niets te beginnen. De kleinerende term naakte poppen maakte hem kriebelig. Maar hij bedwong zich. En tegen de avond, even voordat de jongensvisite komen zou, bewerkte hij zijn moeder. Het moment was listig gekozen. Overstelpt met huiselijke voorbereidingen luisterde ze maar half. Hoewel hij van het goede woord dat zij bij zijn vader zou doen maar weinig verwachtte, was hij toch tevreden over zichzelf. Hij had tenminste gedaan wat hij kon. Uit ervaring kon hij weten dat er niets dan de ergste kater overbleef uit zo'n inhoudsloze herrie als een jongensvisite was. En toch liep hij er altijd opnieuw in. Er werd gegeten en gedronken, gelachen en geschreeuwd. Er werden spelletjes gedaan. En nu mogen jullie zoekje doen. Yeah! En Willem de Weert zocht ruzie met Murk omdat hij door Piet van Noorden op zijn tenen was getrapt. Waarna hij het weer goed maakte door hen alle apart te nemen voor het nieuwste vieze rijmpje. Dat ze geen van allen begrepen, maar wel onthielden, omdat hij het 4 maal achter elkaar opzei. Maar Anton voelde zich niet gelukkig. Het was te roezemoezig, te buitensporig, te malotig. En hij hield niet genoeg van Willem de Weert om alles maar grappig te vinden wat hij deed. En misschien kwam daar ook vrees bij voor het afscheid. En daarna, als zijn vader vragen zou, nu vent, heb je plezier gehad? Terwijl hij alleen maar zin had om te huilen. Omdat het zoveel minder heerlijk was geweest dan de voorpret had doen geloven. Afscheid verdrongen ze zich voor de glazen deur. Van de tuin zagen ze eerst niets anders dan het flauw omlijnde klimopmuurtje en de bomen erachter. Maar dan, midden in het zwart, begon daar een geel lichtje te loeren, beschut door een hand die van binnen roze was. De zwarte gedaante van zijn vader stond naast een groene veeg aan zijn voeten. En ineens het verblindende magnesiumlicht. Er kwam een tuintje naar voren, zoals het overdag niet bestond. Heel wit. Weer duisternis. Weer een vlammetje. En dan het slotstuk. Het machtige Bengaalse vuur, waarin de nacht leeg bloedde rondom de puntig opgestoken hand van zijn vader, die daar somber en onbeweeglijk als een tovenaar een derde tuin schiep.
De rode tuin, ja. Dit waren wonderen. En zijn vader deed het. Zijn vader stak het gewoon af. Hij dacht aan de naaktaanzicht. Dat zijn vader hem die geweigerd had, leek volmaakt in orde. Iemand die tuinen uit het niets tevoorschijn riep, had het recht te weigeren. De kater na de feestelijkheden beperkte zich niet tot de jarige alleen. De volgende dag waren zijn ouders moe en prikkelbaar. En een ietsje was voldoende om een uitbarsting uit te lokken. Dit ietsje was de Venus van Janke. Zijn moeder deed het beloofde goede woord. Zijn vader stoof op. Een dreigend zwijgen volgde. Uit de nerveuze behoefte om die sfeer te breken en zijn ouders te diverteren, zei hij in de drukkende stilte zonder aankondiging het vieze rijmpje van Willem de Weert op, waar ze de vorige avond zo om gelachen hadden, zonder het te begrijpen. Wat zeg jij daar? Dat is het toppunt, dergelijke smerigheden. Wie heeft je dat geleerd? Niemand. Niemand? Je bent toch niet brutaal, hoop ik? Het toppunt zal ik het al hier in huis, aap. Het is niet smerig. Ik zei alleen maar, yes is Engels, no is Frans. Ja, en toen verder. Doe nou. En bemoei je er niet mee. Ik zei alleen maar, yes is Engels. Hou je mond, aap. Even later had hij de wijk genomen naar het tuintje. Maar wat had het hem voor troost te bieden? In het gras ontdekte hij de grijze, zwart geschroeide overblijfselen van de zevenklappers en de tranen sprongen hem in de ogen. Daar had zijn vader gestaan. Het was voor het eerst dat hij zijn vader het hoofd had geboden. De wellust van het gelijk hebben was vervlogen. Hij hield er een schrijnend verongelijkt zijn uit over. Een gevoel van miskenning en vooral van eenzaamheid. Hij verweet zijn vader niet veel. Hij dacht alleen maar over hem na. Die onredelijke drift van zijn vader bewees één ding. Zijn vader was almachtig en alwetend, maar niet wijs. En op één plaats afgebrokkeld stortte aldra het hele beeld in elkaar. En ook de almacht en de alwetendheid verdwenen. Het stemde hem weemoedig, bevrijd en vaag vergevingsgezind. Het voorval schonk hem ongeweten ruggensteun tegenover alle andere volwassenen. Dat hij één volwassene aan kritiek had durven onderwerpen, ondermijnde die machtige kasten in haar geheel. Dat zegt Jan Bredevoort tenminste. Jan Bredevoort liegt. Niet. Wel waar. Hij heeft mijn zilveren potlood gestolen. Jij. Dag meneer Mendel. Jij. Jij had een waterspuitje. Nee meneer. Ik had geen waterspuitje. Jongen, lieg niet. Jij had een waterspuitje. Ik had echt geen waterspuitje, mama. Jules Salomons heeft er een, maar ik niet. Jongen, lieg niet. Jij had een waterspuitje. Jongen, lieg niet. Trek het je niet aan, Anton. Meneer Mendel drinkt. Nee. Jazeker. En als hij dronken is, dan doet hij vieze dingen. Wat dan? Nou, dan doet hij 's avonds op het binnenplaatsje, dan doet hij dus een behoefte. En een paar jaar geleden heeft hij toen eens Antons lappenkat uitgescholden. Toen was je nog zo klein, weet je wel. Je zette Pepijtje altijd in het gangraampje. Nou, en toen op een avond, toen zag notaris Mendel de kat en hij begon te vloeken. Anton lachte niet. Dat was het dus. Dit bespottelijke, ongevaarlijke. Daarvoor was hij bang geweest. Hij dacht aan de vroegere angst, die nu met terugwerkende kracht weggenomen werd. De angst voor een verbleekt fantoom, onschadelijk gemaakt door het bij de naam te noemen. Het waren de jaren van welig opschietende spelen, die haast op hetzelfde ogenblik verloochend werden. Verzamelingen legde hij aan, die na een week het karakter droegen van een collectie fossielen. En daar hij te jong was om voor stoffig conservator te spelen, vergat hij ze. Het enige wat hij niet vergat, was tekenen. Hij tekende letterlijk alles. Landschapjes en molentjes om het te leren. In dit genre eenmaal volleerd, zou hij mogen naaktekenen, zo stelde hij zich voor. Tegen het voorjaar liep de poes Mimi weg.
Moedig slikte hij zijn tranen in toen hij het hoorde. Maar 's avonds in bed herinnerde hij zich zijn geplaag van vroeger. Hoe hij door de kamer danste om zich te vermeien aan Mimi's angst. En toen huilde hij, omdat hij het niet meer goed kon maken. Na een week was hij Mimi weer vergeten. Mevrouw, komt Anton spelen? Anton is nog aan het eten, Piet. Wacht nog in de tuin, hij is zo klaar. Het duurde niet langer dan 10 minuten. Maar de volgende dag bleek de prinsessennobel, de enige vrucht aan die appelboom dit jaar, verdwenen. Er volgde een huiselijk sermoen van de strekking dat zijn ouders Piet van Noorden, wanneer hij erom gevraagd had, met liefde een hele boomgaard prinsessennobels cadeau hadden gedaan. Maar nu, maar dit, maar zo geniepig. Piet mocht niet meer aan huis komen. Anton niet meer met hem omgaan. En ze vergaten het hem te laten beloven. Maar Piet had bij Murk in de tuin tot dusverre nog niets gestolen. Murk bleef dus vriend met Piet. En daar Anton en Murk buiten school elkaar alleen niet zagen als ze aten of sliepen, kon Anton niet met Piet breken. En Piet had een zeker overwicht op de jongens verkregen, omdat hij verborgen en mysterieuze dingen wist te vertellen. Ze ontmoetten hem daarom in het geheim, bij de muziektent in de stadstuin. Kijk daar eens. Wat? Die twee honden. Ze doen het. Oh. Zeg, weten jullie wat? Is? Wat? Wat zeg je? Wat dan? Nee, wat is het dan? Nou, ik heb in de zomervakantie bij mijn oom gelogeerd. En die had een nichtje, of een dochter. Het was mijn nichtje. Al 14 jaar was ze. En? Nou, en toen gingen we samen lopen in de wei en toen in een bosje. En, nou, en toen gingen we leuk doen. Leuk doen? Hé, de meisje van Govers, die melkboer bij ons in de buurt. Nou man, die heb ik ook eens een klap voor de achterweg gegeven. Dat is niks, dit is wat anders. Wat deden jullie dan? Nou, dat zal ik jullie vertellen. Pas op. Maar toen werden de jongens uit de stadstuin weggestuurd. Murk en Anton vonden Piet's verhaal ongeloofwaardig. Murk zei een keer dat Piet maar kletste, net als Jan Bredevoort. Dat Piet hem misschien beetgenomen had, vergaven ze hem niet. In deze tijd sloeg Anton zijn grote slag wat het naaktekenen betreft. Hij bereikte zijn doel door een fantastische coup d'état. Moeder? Ja, jongen? Theo van Vlaardingen zegt dat ze op de academie naar modellen tekenen. Wie is Theo van Vlaardingen? Theo van Vlaardingen wil schilder worden. Zijn jongen bij Anton in de klas. Oh. Ze tekenen op de academie naar echte modellen. En ik dacht, mag ik u uittekenen? Wat? Moeder, samen met tante Nelly, in de vakantie, als we in Amsterdam zijn. Als wat? Nou, bijvoorbeeld als Adam en Eva. Wat? Nou, daar moeten je vader en ik eerst eens over praten. Te erg voor straf. Alleen wijze pedagogische maatregelen waren hier op hun plaats. Zo monsterachtig was de vraag, dat de foto van de blote Venus er kinderspel bij leek. Ze bekeken de foto en overlegden. Het was eigenlijk geen naaktfoto, geen pornografie. Het was, nou ja, kunst. En het amortje was zelfs alleraardigst, terwijl de Venus zich alleen maar op de rug bekijken liet. Was dit pijnlijk strenge geheimhouden wel een juiste opvoedkundige zet geweest? Werkte het niet het stellen van zulke krankzinnige vragen in de hand? Bovendien was dat naaktekenen natuurlijk ook weer een bevlieging, net als al het andere. Ja, geef het hem maar, zei zijn moeder. Hij had zichzelf zo vaak naaktekenend voorgesteld, dat de onverwachte verwezenlijking hem nauwelijks verraste. Zonder juichtonen te slaken ging hij aan het werk, met een enorme ijver en een enorm gevoel van machteloosheid. Dit was iets anders dan molentjes. Een molentje bleef een molentje, ook als de afmetingen verkeerd werden overgebracht. Naakt daarentegen dreigde onmiddellijk wanstaltig te worden. De eerste Venus werd een dik, pafferig wezen met een rug als een gespannen beddelaken. Wanhopig verscheurde hij de tekening en hij begon opnieuw. Daar het lichaam hem meer interesseerde dan het gezicht,
bewaarde hij dat voor het laatst. Maar stuitte toen op het probleem van de gelijkenis. Hier trad de kunstenaars intuïtie in haar rechten. Maar die liet hem in de steek. Hij maakte de lippen te breed en te zwart, zodat ze op een snor leken. Zo probeerde hij het 5 maal tot er iets draaglijks tevoorschijn kwam dat hij in zijn kamertje mocht ophangen. Toen hij met de 6e begon, gleed zijn passerpunt uit en maakte een diepe kras over de rug. Het voorbeeld was nu ontoonbaar. Alle contouren waren door een aanzienlijk aantal puntjes van zijn passer overdekt. En het gezicht was onherkenbaar geworden van de duimafdrukken en de krijtvegen. Annie Vermeer is het mooiste meisje van de hele school. Ach wat, dat zeg je maar om mij plezier te doen. Zeg, weet je, Piet van Noorden heeft geld gestolen van mijn moeder. Gewoon gestolen! Oh. Het is een reuzenvuiler. Altijd maar over je gemene dingen praten. Mijn vader zegt dat je dan niet goed meer groeien kan als je daar te veel over praat. Hij kan toch wel vertellen. Het is een vuiler. Altijd over die gemene dingen. Het was toch niet zo erg wat Piet vertelde? Kappie en Whisky praten er altijd over. Maar mijn vader zegt dat je dan niet meer goed kan groeien. Maar dat kan niet waar zijn. Ik geloof niet in zulke gemene dingen. In ieder geval komen er geen kinderen van. Nee. Uitgesloten. En als ik later getrouwd ben, dan zal ik zoiets nooit doen, die verdomde gemene dingen. Hij overwoog of Murk het tot nu toe op bevel zorgvuldig verborgen gehouden naaktekenen misschien ook gemeen zou vinden, als zijn vader dat zei. De toegeeflijkheid die tijdens de vakanties ten aanzien van Anton heerste in het grootouderlijk huis, gaf hem het gevoel dat hem in Amsterdam niets geweigerd kon worden. Toen de kerstvakantie aanbrak, was hij er zo innig van overtuigd dat hij zou mogen naaktekenen, dat hij alles een tekengerij meenam. Alleen zou een omtrekkende beweging nodig zijn. En deze leidde over het Rijksmuseum. Tante Nelly? En we gaan zo aan tafel, Anton. Ja, tante. Tante, gaat u een keer met mij naar het Rijksmuseum? Anton, wat moet jij nou in het Rijksmuseum, jongen? Oom Mo zegt dat je er hele mooie schilderijen hebt. Neemt u me mee? Nelly, dat vindt Jaap vast niet goed. Waarom zou je dat nou niet goed vinden? Wij gaan naar het Rijksmuseum, hoor, Anton. Oh, Nelly, Jaap heeft me zo op het hart gedrukt. Die jongen wil natuurlijk de schepen zien en die oude vlaggen. Ik neem hem mee, hoor. Nou, ga dan alleen naar dat gedeelte met hem als je wilt. En pa moet er al helemaal buiten blijven, denk erom. Het is toch al zo moeilijk voor Anton, omdat hij niet daarom vernoemd is. God, ja, moet ik ook al. Dolgelukkig iets buiten de schreef te kunnen doen, zocht ze een oude gids van het Rijksmuseum op en nam Anton na het middageten mee. Zullen we eerst naar de 17e eeuwse schepen gaan en naar dat wapen van de tocht naar Chatham? Ja, tante. Heeft die jongen de leeftijd, juffrouw? De leeftijd? Ik denk het wel, hè? Ja, weet u niet zeker? Hij moet 12 jaar zijn, anders gaat het niet door. Hoe oud ben jij, jonge heer? 10. Kom mee, Anton. Wat een rommeltje. We hadden best kunnen zeggen dat je 12 was. Waarom heb je niet gezegd dat je 12 was? Tante Nelly durfde het niet nog een keer, omdat diezelfde supposter weer kon zijn. Daarom wendde Anton zich tot de kleine tante Jo, die 60 was en zich met moeite boven dwergpostuur hield. Tante, wilt u me meenemen naar het Rijksmuseum? Als je vader het goed vindt. Tante Nelly is er met me naartoe geweest. Maar ik was pas 10 en je moet 12 zijn. Ja, je kan best doorgaan voor 12. Goed,
Na het nieuwjaar dan, hè? Toen moest oom Moos nog aan zijn zijde worden gebracht. Ze gingen naar hem toe op tweede kerstdag. Anton stelde zijn vertrouwen in de portfles en de uitwerking daarvan op volwassenen. Hij zelf hoefde alleen zijn verlegenheid te overwinnen voor de andere gasten. Een paar nogal gedecolleteerde dames en een luidruchtige heer die een ongemeen dikke sigaar rookte. Licht fronsend bleef Anton naar het gesprek luisteren. Een oog op de portfles. Hij besloot te wachten tot na het derde glas. Oh, tekent u wel eens echt na? Dat is een lolle kereltje. Jazeker, jongen, dat doe ik vaak. Hier beneden bij de buren hebben ze een fox die zo blaft. Nou, die zit voor me. Moos, doe je niet heiliger voor dan je bent. Zo bedoel ik het niet, oom. Ik bedoel echt na. Altijd zonder dekje. En toen nou, oom. En van marsepein is hij ook niet, dus wat wou je nou eigenlijk? Zit u mij? Zit Stien wel eens voor? Die jongen weet er meer van, hè? Kom op, biecht op, Moos. Stien uit in de loper. Ik heb niks te biechten. Die kleine plaatje. Nou, kijk. Anton kan heel aardig tekenen. Landschapjes van Maris en Malve en Apollo. Oh, ja, zeker. Maar de laatste tijd heeft hij meer academische aspiraties. Ja. Meer Rubens, hoe zal ik het zeggen. En dat gaat niet als je de techniek nog niet weet. Zo is dat. Hoewel die laatst iets heel aardigs heeft gemaakt naar een nogal moeilijk bas-relief. Maar goed, alles bij elkaar genomen, moet u nog maar een paar jaar wachten met naakte poppen. Hè? Ja. Oom Moos zal jou straks zijn laatste tekening wel laten zien, vent. Zeg, mensen, ik zou die jongen laten tekenen waar die zin in heeft. Kom. Het is een begaafde jongen, je moet dat niet tegengaan. Toen ik jong was, hebben ze mij ook tegengewerkt. Ik mocht ook geen Rubens tekenen. Nou, kijk maar eens wat een knoeier ik ben geworden. Nou, dat is overdreven, Moos. Je tekent verdomd aardig. Ik zal hem morgen wat boekjes toesturen. Dan kan hij dadelijk aan het werk. Nou, niet zo hard van stapel lopen. Nee, Jaap, dat heb ik nou in mijn hoofd gezet. Ja, anders stel je het uit tot die jongen zijn talent verpest is op school. Daar hebben jullie een laring. Zeg, maar dat kunnen we mijn ouders niet aandoen. Wat? Hou je nog rekening met die oude mensen? Ja, natuurlijk. Nou, neem me niet kwalijk, Marta. Maar het gaat om jou zo. Ja. Offer je daar een talent aan op, aan die verrekte ouderwetse vooroordelen? We zullen zien. De volgende ochtend bracht de speciale bode een keurig pakje met twee boekjes uit de serie Goen's Art Books. The Masterpieces of Rubens en The Masterpieces of Titian. Elk met meer dan 60 reproducties, waarvan zeker een derde deel onbeklede figuren vertoonde. De religieuze voorstellingen niet meegerekend. Onmiddellijk hielden Antons ouders krijgsraad. Antons vader liet de glimmende foto's onder zijn duim ritselen en ontdekte niets ergs. Onbeklede vrouwen, zeker. En mannen ook. Maar een Adam en Eva van Titiaan hadden zulke enorme vijgenbladeren voor, dat een zondeval onmogelijk dreigde te worden. En als er geen bladeren waren, was er wel een doek of een slip van een gewaad om in de bres te springen. Zelfs bij Rubens, wiens weldoorvoede vlezen eerder aan een slagerswinkel deden denken. Al was het dan ook mooi, kunst. En zij waren de laatsten om het talent van hun zoon te willen verpesten. De boekjes werden de jongen onder bepaalde voorwaarden ter hand gesteld. Hij moest met die voorbeelden niet te koop lopen. En af en toe is een molentje of een watertje tekenen, want die waren nuttig. Titiaan en Rubens waren ook met molentjes begonnen. Voor zijn grootvader tekende Anton zo spoedig mogelijk een vijvertje van Willem Maris. En wel daarvoor leerde de oude heer hem dammen en deed hij of hij het naakt niet zag. De dag na nieuwjaar nam tante Jo hem mee naar het Rijksmuseum. Hij was matig geneigd om voor een paar uur afscheid te nemen van de Danae van Titiaan waar hij zich op geworpen had. En het duurde even voor hij nieuwsgierig werd naar het echte naakt. De supposter lieten zich dit keer verschalken. Hij was 12 jaar, hij keek 12 jaar.
Hij zweette 12 jaar. We gaan toch niet naar de schepen, de tante? Die zijn geloof ik aan de andere kant. Oh ja, de ruiter is zo vervelend. Ja. Tante, zijn hier de schilderijen? Nee, kijk maar, dit zijn de standbeelden. Waarom zit die slavin met een marmeren staafje aan die boom vast? Het is toch immers een slavin? Ja, maar waarom? Anders kon ze immers weglopen. Anton, wil jij een katjesdropje? Graag, tante. En dan maken we het niet te lang meer, hè? Volgende keer kan je dan alle schilderijen zien. Ik ben moe. In het museum word je altijd gauw moe. Nog even naar de schilderijen, tante. Heb je nou genoeg gezien? Hé, nog even. Heb je geen honger? Een beetje. Je bent zo bleek. Zullen we even gaan zitten? Heb je wat, Anton? Zal ik een beetje water voor je zien te krijgen? Hij hield zijn blik star op een vrij klein, laaghangend schilderij. Sint Sebastiaan. A. Cano stond eronder. De naakte romp met 3 pijlen en de 4 bloedstraaltjes die in een langwerpig kolfje tot rust klonterden, betoverden hem al evenzeer als het gezicht dat op de linkerschouder afhing, die opgezwollen als ontwricht getekende schouder, waarin een pijl stak, zo netjes steil en in de goede richting scheef, alsof er mee geschreven werd. Omhoog gesjord en stevig aan een boom gebonden was de rechterarm, die de 2e pijl bevatte. De 3e zat even onder de ribben, eveneens rechts. Het gezicht was ongevormd, bijna zonder kin, met dikke lippen, lange wimpers, terwijl 2 brede wazige vormen onnatuurlijk ver over het voorhoofd heen getrokken tot onder het warrige meisjeshaar de uitdrukking van smart voor hun rekening namen. Moet je echt niet een beetje water, Anton? Nee, tante. Het is alweer over. Ik zag alleen maar wat stilletjes. Nou, laten we dan maar gauw weggaan. Kom, kijk nou maar niet naar al die narigheden. Kom. Het is juist prachtig. In de grote hal bood tante Jo hem nog een paar aanzichten aan. Hij wees met een slappe vinger op naakt dat toevallig langs draaide. Het drong niet tot hem door dat er een Rubens bij was. En hij verzette zich nauwelijks tegen het molentje van Ruisdaal dat tante Jo bij wijze van tegenwicht toevoegde. Hij dacht alleen aan het schilderij met de pijlen. Van dan af boezemde geen enkele van de andere voorbeelden hem nog belangstelling in. Hij wilde Sint Sebastiaan niet natekenen, maar hij viel er iedereen mee lastig. Zijn grootouders, zijn ouders. Men luisterde slecht. Men begreep niet waarom zoiets mooi kon zijn. Hij zocht zijn toevlucht bij tante Nelly, die hem op een wintermiddag met veel vers gevallen sneeuw uitnodigde voor een wandeling in het Vondelpark. Als Sint Sebastiaan, ik bedoel echt, tante, als je nou losgemaakt werd, bonden ze hem dan ook? Ik ben bang van niet. Wat zou jij later willen worden, Anton? Waarom trouwt u niet, tante? Oh, kijk, er zijn 3 zwanen op de vijver. Ach, ik ken niemand met wie ik zou willen trouwen. Maar het is thuis ook niet prettig. Zo alleen met 2 oude mensen die niets van je begrijpen. Tante, als die pijlen erin zitten, hoe kan het bloed er dan uitkomen? Er zal er nog wat ruimte over zijn, denk ik. Maar ik heb het schilderij niet gezien. Misschien dat de pijlen niet goed geschilderd zijn. Ja, ik herinner het me helemaal niet uit het Rijksmuseum. Thuis heb ik wel reproducties van anderen, hoor. Zijn er dan nog meer Sint Sebastiaan? Ja, Sint Sebastiaan was een martelaar die al lang dood is. Hij kan altijd weer opnieuw geschilderd worden. Oh ja, natuurlijk. Tante, als iemand bloedt en je komt eraan, bloed je dan ook? Nee, dat kan beslist. Ga je mee?
limonade drinken. Nog één keer ging Anton met tante Jo naar het museum om het schilderij te bekijken. Het overtrof inderdaad alles wat hij van zijn leven had gezien. Dit schilderij deed pijn en tegelijkertijd fascineerde het hem. Tot dusverre had hij weinig op menselijke ellende gelet. Van nature was hij er ook vrij ongevoelig voor. Hij kende alleen zijn eigen angsten en daarom had hij dit paardenmiddel nodig om een blik te slaan in andermans leed. Zoals hij vroeger in de grote angsttijd de ontreddering van een kat gebruikt had om zijn levensgevoel te doen stijgen. Dit alles betekende een verpletterende overwinning op de angst, die niet meer bestreden werd met gelijke wapens in hemzelf, maar eenvoudig in een ander werd gestopt. Hij leed niet met Sint-Sebastiaan, maar Sint-Sebastiaan met hem. Hij kwam als herboren de zaal uit. Zijn nichtje Jet kwam vaak bij hem spelen. Anton kon het tekenen en de voorbeelden niet voor haar verborgen houden en dat wilde hij ook niet. Maar onverschilligheid voor Sint-Sebastiaan scheen in de familie te zitten. Jet had meer belangstelling voor de Danae van Titiaan en het begeleidend amortje. Op een dag toen Jet juist een kinderlijke opmerking maakte over de anatomie van het amortje, waar hij niets tegenover wist te stellen, zag Anton dat de gangdeur op een kier stond. Door die kier keek zijn vader naar binnen. 'S middags nam zijn vader hem mee op een tocht door Amsterdam. Zijn vaders stemgeluid bij de uitnodiging had hem onweerstaanbaar doen denken aan het geval met Aaron de Vries. Vent, ik moet je eens ernstig wat vragen. Ik heb de laatste tijd goed gevonden dat je van die naakte poppen tekent, hoewel ik je er veel te jong voor vond. Ik reken erop dat je met die dingen niet te koop loopt, ook niet in Laringen tegenover je vrienden. Morgen ga ik terug en dan hoop ik dat jij de laatste dagen je zult gedragen zoals afgesproken was. Ja, vader. Heeft Jet ze gezien? Wat? Die voorbeelden. Oh, soms. Wat noem je soms? Oh, ze keek als ik zat te tekenen. Dus je hebt ze niet uit jezelf laten zien? Nee, vader. Hij loog. En ineens moest hij denken aan de onbehouwen eerlijkheid van Murk Tuinstra. Maar toen herinnerde hij zich Murks verontwaardiging over die verdomd gemene dingen van Piet van Noorden. Hij had die verdomd gemene dingen nauwelijks in verband willen brengen met naaktekenen. Nu werd dat verband gelegd. En hij werd bang voor het naakt, zodat het niet meer hielp tegen de andere angsten. Ik loop door het Rijksmuseum. Ik ben alleen. Ik kom bij een wenteltrap. Als ik ooit nog wil ontwaken, dan moet ik die wenteltrap ten einde gaan. De trap vernauwt zich. En ik krijg voeling met de regionen van de angst. Dan kom ik bij een kale deur die vanzelf opengaat. Ik zie een glimp van een spookachtige gedaante die door touwen omsnoerd blindelings met zichzelf aan het schermutselen is. Eén arm, stuiptrekkend omhoog. Het gezicht laag boven een kelderachtige vloer. Alsof het heeft gebraakt. Doodsbleek. Zeer vervallen. En van een merkwaardige gelijkenis met mijn eigen gezicht. Dan ontwaak ik.
een nieuwe angst kwam opzetten. Een angst die naast de angst voor de dood alleen volwassenen kennen. Deze morele angst was een gevoel van verlatenheid, zonder dat iemand hem verlaten had. Een beklemming. Niet om iets wat hem overkomen kon, maar om iets wat hij had misdaan. Hij moest naar zijn vader toe en bekennen, om vergiffenis vragen en dan verder doen wat zijn vader hem zei. Gelukkig was er een andere mogelijkheid. Moeder? Ja, jongen, wat is er? Ik heb tegen vader gejokt. Vader vroeg ik ooit over rare dingen met Jit heb gepraat. Dus zei ik nee, maar ik heb het wel gedaan. En of u het nou aan vader wil zeggen, morgen. God, jongen, maar wat waren het dan voor dingen waar je met Jit over hebt gepraat? Ach, over die aanmoor van Danae. Maar daar begon Jit telkens over. Ik zal het heus niet weer doen. Ik heb er erge spijt van. Als je belooft dat je nooit weer over zulke dingen spreekt, dan is het goed, jongen. Ik zal het niet tegen je vader zeggen. Dat je tegenover mij hebt goed gemaakt, is voldoende. En zo werd alles weer gewoon. Gebeurd was er niets. De wereld ging haar gang, grijs en eentonig. Men was geen zondaar, men was geen held. Men kon een beetje liegen zo tussen de bedrijven door. Er was altijd wel iemand die de zaak voor je verbloemde. Men kon zelfs naakt tekenen als men daar zin in had. Maar hierin vergiste Anton zich. Anton, je vader heeft geen prettige vakantie gehad. Hij is een paar keer erg uit zijn humeur geweest, jongen, door die naakte poppen. Je mag best tekenen, maar je moet maar geen naakte poppen meer tekenen. Hij onderwierp zich. Met geen blik, geen gedachte zelfs, protesteerde hij. 'S middags begon hij aan een heidelandschap van mauve. Toen de gong voor het eten geluid werd, kwam hij niet beneden. Ze vonden hem in het donker, voor de grote tafel, met zijn hoofd op zijn armen. Omdat hij zich niet verroerde, schudden ze wat aan die armen. Ze tilden zijn hoofd op. Daaronder lag het ijlbeschetste papier, in 4 stukken gescheurd. U heeft geluisterd naar een hoorspelbewerking van Sint Sebastiaan, het eerste deel van de Anton Wachter-romans van Simon Vestdijk. Bewerking Mark Lohman. Rolverdeling: verteller Bram van der Vlucht. Vader Wachter Hans Karsenbarg. Moeder Wachter Maria Lindes. Oom Moos Jan Wechter. Notaris Mendel Frans Kokshoorn. Janke Dijkstra Astrid Wijn. Tante Nelly, Paula Major. Tante Jo, Emmy Lopez Diaz. Anton Wachter, Guido van der Hoop en Maarten Nijhoff. Wurk Tuinstra, Simon Verveer. Piet van Noorden, Cindy van der Top. Jan Bredevoort, Joost Knechtjes. Suppoost en Heer, Hans Hoekman. En verder Jacinta Dikker, Ancelle van Dam en Meijerink en Mechtel de Wijs. Techniek Hans Rikert de Koe en Ferry van Nimwegen. Assistentie Hanneke van Bochert. Regie Marlies Cordia.